De intensiteit van mijn gevoelens voor en door anderen, de reden waarom ik vaak sensitief of te gevoelig word genoemd, dat is wat mijn leven het juist waard maakt om te leven. Die schommeling, dat contrast, het gevoel van klimmen op een steile berg en het vallen van een klif, dat is wat me het gevoel geeft dat ik leef. Ik voel, dus ik leef.